Er moet bezuinigen worden door Den Haag en dat zal ik de regionale omroepen vernemen. 25 miljoen euro minder is het plan. En hoe dat dan moet, daar waar je toe debatteert. Dat er bezuinigen worden kan, binnen de meeste partijen het wel eens. Maar het is natuurlijk toch een beetje apart dat je nu met 13 omroepen, 13 managers, 13 administraties, 13 maal huisvesting. Ik denk dat daar nog wel wat geld te besparen valt als je op dat gebied eens gaat samenwerken. Een van de plannen van het nieuwe regeer is het integreren van de regionale omroepen in het landelijke publieke bestel. Dat zult de directie van Omroep Friesland net echt zitten. Ja, mijn grote angst is dat integreren een soort oername wordt en dat het hele profiel van Omroep Friesland, waar de taal natuurlijk heel wichtig is, dus Friese cultuur heel wichtig is, dat dat geweldig onder druk komt te staan. En uiteindelijk misschien wel dat zo verwettert dat zeg maar het smoel wat we nu hebben als omroep, dat verdwijnt. En dat kan nooit de bedoeling zijn. Duidelijk is wel dat de provincies in volg als Jildschitter kwijtrekken. Die rol lukt het regeer naar hem toe. Stiepen voor de oproep van de provincie Friesland om toch het voergoer Omroep Friesland te houden in de net. Er binnen wel zwaargen bij verschillende partijen over de positie van het Fries als tweede rijkstaal en de rol van Omroep Friesland daarin. Omroep Friesland heeft een speciale positie vanwege het Fries. Krijgt ook extra budget daarvoor. Is eigenlijk de belangrijkste cultuurdrager van de Friese taal. En dus dat geeft een extra verantwoordelijkheid voor ons om te zorgen dat je die rol kunt blijven spelen. Maar dat kan het Rijk net zo goed als de provincie wat u betreft? Ja, zeker. De komende tijd zal staatssecretaris Dekker besjen hoe de plannen concreter maken worden kunnen. En ik zal er naar de positie van Omroep Friesland. Hoe we vervolgens die bijzondere status van de Omroep Friesland een plek daarin kunnen geven, ook vanwege de Tweede Rijkstaal, zal ik meenemen in mijn verdere verkenning.